Ik ben speler van poppen, ik kan mij zo goed verstoppen. En toch zie je mij dan beter dan ooit. Houtje zit is harte diep. Waar kon ik niet heen? Ik heel alleen sterven wil ik. Dat is wat ik doe. Hier in het water, ja dat wil ik. Hier in het water, ja, daar spring ik. 1, 2. Niet doen hoor. Wie was dat? Ik. Wie? Ik. Wie? Ik. Hoi. Wie ben jij? En wat doe jij hier? Zeg, het is heel onbeleefd hoor als je niet antwoordt als iemand je wat vraagt. Sst. Ik moet me concentreren. 1, Waarom? om in het water te springen natuurlijk. Oh, om in het water te springen. Natuurlijk. Waarom? Omdat ik zangeres wil worden en dat lukt niet. En nou stil, want ik ga springen. 1, 2, Het is daar heel nat, hè? ja. 1, 2. Ja, en er zitten vissen. Ja. 1, En krokodillen. ja. 1, Paarse krokodillen. paarse krokodillen. Gele krokodillen. Gele krokodillen, dat kan toch helemaal niet? Natuurlijk wel. Ik heb ze toch zelf gezien. Gele In de krokodillen Maas, en paarse zeker. krokodillen bestaan toch niet? In de paarse krokodillen. Weet je dat? Ik heb ze nog nooit gezien. Paarse krokodillen. Ze zijn gevaarlijk en heel groot. En naar het schijnt ook angstaanjagend. Ik weet het niet. Ik zie ze nooit. Het voor mij de allereerste die ik zie. En dat wat nu toch reuze is. Wat voor een reus de allereerste die ik zie. Ben je best groot, een echte reus. En dan die neus, die reuzenneus. Is echt heel lief. Is dat erg of niet? En dan die ogen zo trouw en zo
Wat kom je hier eigenlijk doen? Ja, opera. Opera? Ga je deze kinderen met opera vervelen? Jongen! Daar worden deze kinderen van overgeven. Deze lopen daar hardgillend bij weg. Niet waar! Hey, jongens, als ik het nou eens kan bewijzen. Wat? Dat deze kinderen wel van opera houden. Nee? Ja. Je gaat je gang maar. Je maakt je maar belachelijk. Dat lukt je nooit. Ja, gelijk jongens. Willen jullie mij helpen?